Nou, u bent nauw verbonden aan het museum, hè, het Fiskersuske. Hoe is dat destijds zo begonnen? Nou, we zijn een jaar of 4 geleden in Moddergat komen wonen. En toen is mijn vrouw eigenlijk, het is haar schuld, al heel snel begonnen als vrijwilligster bij het museum. Ja, want Friesland is niet helemaal onbekend voor u, hè? Want u hebt ook nog Friese roots, had ik begrepen. Hè? Ik heb Friese roots. Mijn moeder is geboren in Kolmerpomp. Oké, nou dat ligt hier ook in onze regio. Ja. Dus dat is vrij dichtbij. Maar hoe bent u zo in Moddergat terechtgekomen dan? Bij toeval. Ja. Dus u zag een leuk huisje en u dacht van... Nou, ik ben uiteraard gepensioneerd. Maar ik heb een hele hoop machines. En ik zocht eigenlijk een plek met ruimte waar ik mijn machines kwijt kon als timmerman. Aha, oké. En dit kwam, zoals het tegenwoordig heet, op ons pad. Ja. Nou hebt u ook een hele grote hobby en dat is fotografie, hè? Ja. Kunt u daar iets meer over vertellen? Dat kan. Ik ben vrij jong begonnen. Tenminste, vrij jong. Ik kom nog uit de tijd van de filmrolletjes. Ja. En dat heb ik heel lang met veel plezier gedaan. En op een gegeven moment gaat het digitaal. Nou, het eerste digitaal was geen succes. Nee. Want er zat een hele grote vertraging in zijn camera bijvoorbeeld. Ja. En later heb ik de betere spullen gekocht. En die gebruik ik nu nog steeds. Ja, en de betere spullen, waar moet ik dan exact aan denken? Nou ja, de wat duurdere camera's, hè, waar je wat iets meer mee kan. Ja. Met wat meer toeters en bellen. Ja, en in principe als ik nou zo aan de motor ga denken en het wat, ja, daar valt eigenlijk wel genoeg te fotograferen, denk ik, hè? Ja, dat klopt. En van nature is mijn grootste hobby de natuur- en landschapsfotografie. Ja, en wat zijn nou echt, dat u zegt van dat zijn de allermooiste foto's die ik ooit heb gemaakt? Of waar bent u het meest trots op? Die moet ik nog maken. Oké, dus u hebt een bepaald doel, zegt van als ik dat nog een keer kan fotograferen, dan... En dan kan ik stoppen. Ja. Nou, dat hoop ik niet voor u. Nee. Maar hebt u iets dat u zegt van, nou ja, als ik dat dier of dat het gebied of dat landschap nog een keer kan zien? Nee. Ik kan overal van genieten. Ik ben in het buitenland geweest, niet heel ver, maar kijk, vooral Schotland en Engeland vind ik heel erg mooi. Ik ben ook op IJsland geweest. Okay. Dus ja, daar kan je echt je hart wel ophalen, hoor. Ja. Kijk, en daar krijg je het ook niet in 1 keer alles mee. Nee, ik denk dat als ik aan de fotografie denk, dat is wel een kwestie van geduld, denk ik, of niet? Bij een hele hoop dingen wel, ja. Dus echt lang wachten ergens om iets moois te krijgen. Of opzoeken. Ja. Dat blijft natuurlijk heel mooi. Nou is er dus een expositie in het Fiskersuske, wat eigenlijk sinds eind vorig jaar daar is. Fototentoonstelling van vrijwilligers en de medewerkers. Waar moet ik dan precies aan denken? Wat is daar te zien? Dat zijn allemaal of portretten of vol formaat foto's van de medewerkers en de vrijwilligers, zoals het al zegt. Ja. Dat is eigenlijk gekomen, ik kreeg de kans om daar een expositie te hebben. En toen was het, wat zal ik doen? Plaatjes van het landschap en van de boeren eromheen, dat kan je overal maken. Ik denk, laat ik nou mezelf eens uitdagen en iets doen wat ik normaal helemaal niet doe. En dat is mensen fotograferen. Ja, en hoe heeft het uitgepakt? Ik denk wel goed. Ja. Het waren mooie portretten. Iedereen is tevreden zoals hij erop staat. En dat was de bedoeling. De insteek was ook de mensen op een plek of in een situatie wat hun binding geeft met het museum. Ja, ik zou net zeggen, wat voor setting moet ik dan exact aan denken? Is dat, allemaal verschillend. De een staat voor een schilderij als het ware, waar die vaak een verhaal vertelt. De ander staat op de dijk, wat als verbinding met het wat en het museum erachter. Ja. En in visserskleding. En taggen, waar is taggen op gefotografeerd? Daar ben ik dan heel benieuwd naar. Ja, die hebben we er ook op gekregen. Ja, oké. Dat was de eerste foto die ik gemaakt heb. En van hem is eigenlijk de allereerste foto die ik gemaakt heb, die is het ook geworden. Oh, dus dat ging vrij snel. Dus dan is hij wel fotogeniek, zeg maar. Dat is dat is gelijk goed. Dat was het beste. Ja. Nou, en mensen die dat willen zien, die moeten natuurlijk naar het Fiskersuske toe, begrijp je? Ja. Tot hoe lang is die tentoonstelling nog? Tot en met 5 mei kunnen ze nog terecht. Tot en met 5 mei. Dus de fototentoonstelling van de vrijwilligers en de medewerkers. En daarbij natuurlijk de foto's van Henk van der Linden. Bedankt voor de komst naar de studio en heel veel succes. Graag gedaan, dankjewel.